Wat als de populistische golf in Europa aan de macht komt? Poisoning the blood of our country. Verzoekt de regering het klimaatakkoord door de shredder te halen. We haven't actually benefited from Brexit. Brexit has failed. Dit is slecht voor onze economie. Slecht voor ons klimaat. En het speelt Poetin in de kaart. Dat mogen we niet laten gebeuren. We hebben een sterk Europa voor Nederland nodig. Voor onze portemonnee, voor onze vrijheid en voor onze veiligheid. Met één Europees leger brengen we onze defensie op orde. We blijven Oekraïne steunen tegen de agressie van Poetin. Door samen te werken in Europa kunnen we salarissen verhogen, prijzen van boodschappen verlagen en ervoor zorgen dat mensen meer geld overhouden in hun portemonnee. Fossiele subsidies schaffen we af en vervuilers gaan we belasten, zodat iedereen eerlijk bijdraagt voor het klimaat. Dankzij Hollandse innovaties creëren onze bedrijven tienduizenden groene banen. Wie kiest voor het Nederlandse belang, kiest voor Europa. Als je kiest voor een sterk Europa, stem je D66. Sterk Europa voor Nederland. Stem 6 juni, D66.